Welkom bij een nieuwe F1 2021 video. Mijn naam is Roberto en in deze video ga ik je uitleggen hoe je de beste setup maakt in F1 2021. Dit is deel 1 van deze series en in deel 1 gaan we het hebben over de aerodynamica. We gaan het dus hebben over de voor- en achtervleugel en wat aanpassingen voor de voor- en achtervleugel betekent voor de setup. Dit is de eerste setup video van een series waarin ik elk onderdeel van de setup ga uitleggen in een aparte video. En na deze series begrijp je hopelijk een stuk beter hoe setups werken in F1 2021 en hoe je een time trial setup kan aanpassen voor een race. Laten we beginnen. Voordat we naar de setup gaan wil ik even kort uitleggen wat aerodynamica betekent in F1 2021. De aerodynamica zijn de voor- en achtervleugels en dit is op gebied van aerodynamica het enige wat je kan aanpassen in F1 2021. Deze vleugels zorgen ervoor dat de auto als het ware in de grond wordt geduwd en dit betekent heel simpel gezegd dat je sneller kan gaan door de bochten. Maar hoe werkt dit precies tijdens het rijden? Laten we even een toptijd op het leaderboard pakken en dan probeer ik je uit te leggen hoe dit werkt. Time trial setups, helemaal van de toptijden, zijn zeer snelle setups over één ronde. Daar zijn ze super voor, maar voor een race zijn ze niet perfect. Wel geven ze al een hele goede basis om je setup mee te beginnen. Deze setup heeft 7-9 vleugels en voordat we het gaan uitproberen wil ik je eerst laten zien wat voor invloed de vleugels heeft op je setup. Laten we even heel overdreven beginnen met 11-1 vleugel en zoals je kan zien kan ik hier bijna niet mee rijden. Ik heb overstuur voor de bocht, in het midden van de bocht en na de bocht. Ik kan de bochten niet aanvallen, want dan glijdt de achterkant mij voorbij en het is gewoon een stuk trager. Als ik dit in een race zou doen, dan raken mijn achterbanden oververhit van het continue glijden, krijg ik wielspin, gaat mijn bandentemperatuur en slijtage gigantisch omhoog en word ik uiteindelijk nog trager. Dan gaan we naar de tegenovergestelde, 1-11 vleugel. En nu zie je dat de auto een stuk meer in balans is, maar ik kan amper insturen. Dit betekent dat ik last heb van onderstuur. Ik raak geen apexes meer omdat de auto continu rechtdoor wil gaan. Als ik het midden van de bocht wil raken, dan moet ik zoveel traag rijden en daardoor verlies ik te veel tijd, waardoor dit ook geen optie is. Dan gaan we nu kijken naar de vleugelsetup die we van het time trial bord hebben gehaald. Met 7-9 vleugels zie je dat we nu een stuk meer grip hebben. De bochten kunnen we aanvallen en dat dit een prima vleugelsetup is voor een hotlap. Alleen, je merkt het al, in sommige bochten is de auto iets te agressief, wat perfect is voor een hotlap. Daarom wil je een auto hebben die snel is over één ronde en deze setups hebben vaak flink wat overstuur zodat je zo snel mogelijk door de bocht kan draaien. Maar in een race wil je een stabielere auto hebben, een auto die in balans is. Je wil net geen onderstuur hebben, maar de auto moet wel een stuk minder agressief zijn. Want als je time trial setup of een hotlap setup in de race gebruikt, krijg je veel last van overstuur, oververhitte banden, hogere bandenslijtage en wielspin. Dit zorgt allemaal voor minder snelheid, wat tijd kost en je uiteindelijk trager gaat in een race. Maar wat kan je dan doen op het gebied van aerodynamica en vleugel om je time trial setup aan te passen naar een race setup? Natuurlijk kan je veel meer doen dan alleen de vleugels aanpassen, maar hier komen we in toekomstige video's nog op terug waar we het gaan hebben over bijvoorbeeld differential, ophangingen en de rest van de setups. Voor nu gaan we het alleen hebben over de vleugels. En wat je kan doen is bijvoorbeeld het volgende. Merk je dat je veel overstuur hebt met de hotlap setup, dan kun je dit aanpassen voor een race setup door het volgende aan te passen. 1 tot 2 kliks meer achtervleugel, 1 tot 2 kliks minder voorvleugel. Of beide combineren, maar niet te enthousiast worden hierin. Je kan bijvoorbeeld 1 klik meer achtervleugel en 1 klik minder voorvleugel veranderen aan je setup. Als je dit doet, dan merk je al snel dat je een stuk minder last hebt van overstuur. Hierdoor is je auto smoother en makkelijker te rijden in een race. Dit betekent weer minder bandenslijtage, waardoor je ook sneller bent over een langere afstand. Heb je last van onderstuur, wat niet snel gebeurt met een time trial setup, dan kun je het volgende aanpassen met de vleugels. 1 tot 2 kliks minder achtervleugel, 1 tot 2 kliks meer voorvleugel, of weer beide combineren. Maar let ook hierbij weer op dat je niet te enthousiast wordt. Vaak is 1 klik voor of achtervleugel al voldoende. En als je dit hebt aangepast, merk je dat de auto iets meer rotatie hebt en daardoor makkelijker instuurt voor de bocht. Maar let hierop wel dat je niet te fanatiek doet, want dan krijg je weer te veel last van overstuur en gaat de bandenslijtage omhoog, wat je niet wil hebben tijdens een race. Het doel voor een race is dus om niet één snelle ronde te kunnen rijden, maar dat je continu snelle rondes kan blijven rijden. En dit doe je door een setup te creëren die smooth rijdt, makkelijk rijdt, minder overstuurmomenten heeft, waardoor je minder fouten maakt. En dit zorgt voor lagere bandentemperatuur en lagere bandenslijtage, wat de sleutel is voor een goede race setup. Sommige banen, zoals Zandvoort en Amerika, zijn sowieso lastig om je bandentemperatuur laag te houden, wat je ook probeert met je setup. Hierdoor is het soms belangrijk om je rijstijl ook iets aan te passen. Niet elke bocht vol aanvallen, maar gecalculeerd de bocht te nemen met de juiste snelheid
En dit kan er dan voor zorgen dat je banden niet oververhit raken, waardoor je weer sneller bent over een langere afstand. Tot slot is het belangrijk om te weten dat je tussen de kwalificatie en race je voorvleugel nog kan veranderen. Dit zorgt voor enige flexibiliteit om je setup lichtelijk aan te passen tussen de kwalificatie en race. Maak hiervan dan ook gebruik als jij denkt dat het nodig is. Focus met je setup altijd op een race in plaats van de kwalificatie, maar probeer met je aanpassingen je race setup niet meer dan 0,2 seconden over 1 hotlap trager te maken dan je time trial setup. Dit was deel 1 van mijn setup series. Ik hoop dat deze uitleg jou heeft geholpen en als dat zo is, geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer als je nieuw bent. In de volgende video gaan we het hebben over het differential, dus ik zie je graag weer tijdens de volgende video en bedankt voor het kijken.